Ja, nou weer hartstikke in beeld. Wat ik goed geleerd heb is dat vrouwen te geër een heel soort kennen. En als Sjoerd dan achter is, het komt helemaal goed. Ja, en ik sta erachter. Dat is juist. Hartstikke geleerd. Ja. Wat bij Joert leert, hè? Dat komt het door? Ja. Oké. En Sjoerd nog wat meer leren? Ik heb Joert leerd dat politiek net te vertrouwen is. Is dat wie, hè? Ja, dat is net mooi dat ze dat leren. Ik weer van de morgen om 11 jon wie zoek naar Maria van der Hoeven. Ja. En toen waren de afspraken al zo. Dus ik ga vergezen wit maken naar Den Haag. Dat is dus lid, maar dat is landelijke politiek, dat is net provinciale politiek. Nee. Dus de Friesen ben zij zou je het eerst al, maar het kabinet moest Joert vergaderen, dus ik neem het haar net kwijt al. Het is ik dan partijgenoten en ik vind, als ik de kans zou krijgen om een jongen of een man met Balkenende te praten, dan liet ik Sjoerd Galen mee rennen. Dus, ja, ik dan wel net. Ja, nee, ik heb er begrip voor dat ze deze keus maken. Maar ik dat leer nou dat Sjoerd toch soms wel makkelijk moet.